Yo meisken, Willem hier. En Joert heeft weer door zijn uitdaging. Ik wil graag mijn uithoudingsvermogen testen. En hoe ging het wel? Een 100 meter sprint. En net een 100 meter sprint op een baan met normale meisken doen. Nee, ik doe het op het waard. Oké, meisken, daar gaan we dan. 100 meter watdraven. 3, 2, 1. Oh. God! Yo! Oh. Kom op. 50 meter! Lieke klaar voor 1 kat! Nothing on me! Oh, nee! Ja! Stop de tijd! Oh. Mooi! Nou meisken, we gaan voor ronde 2. En ronde 2 doen we net samen. Ronde 2 broeken we een energiedrankje. Dus zin, altijd meer ik nou echt energie houdt. En dat ik het ook sneller doe. Even een slokje voor onderwijs. Maar meisken, maar je hebt zin. Mijn voeten hadden dezelfde kleur als mijn broek. Wat ik me kijk bedenk, hè. Ik ben de enige de vrouw die het ooit probeerd had. Dus dat betekent dat ik in het wereldrecordboek kom. 3, 2, 1 en go! Oh. Vast. En ja. Yes. Een hele minuut. Wereldrecord. Denk ik. Hoop ik. Ah. Hoi. Eerst even zitten. Eerst even zitten. Oh. Dit was zo genoeg, toch? Of mag ik nog een keer? Maar nog een keer. Ja. Ik dacht dat mijn uithoudingsvermogen zo goed was als een hinder. Blijkbaar net. Ik ben kapot. Ik ben echt kapot. Maar daar hebben we nog wat voor. Een energiesnoep. Maar daar is een hele minuut verslaan. Zin dat me dit lukt. Dan gaan we. Ik kan net wachten om te douchen. En om skin te wijzen. En weer op vast lang te staan. Man. Hey. Mooi douche. Ich will, dass alle Lichter angehen, das Licht in deiner Hand sehen, auch alle, die am Heilig in balans. Lass uns zusammen sehen. 3, 2, 1. Ja! Dat beam in gezicht. Oh. Hoe ben ik psyched hoe we hier echt in het gezicht. Zwarte bende. Oh. Hou mijn voeten. Ja! Ja! En... Ja! Oh. Wat hebben? Nou is het ook een oog, toch? Jawel! Nee, dat is... Nog één keer! Hey, kijk, kijk, Jet dat we nog een keer matten. Is dat echt zo? Is het echt zo? Waarom? Ja, niks ervan, ik vind het wel mooi best. Meisken, het wereldrecord stiert 28 seconden, toch Harry? 28 seconden. Nou, je moet sneller kinderen.
Doe dat dan, maar net alleen. Door de maaibegeleiding van de watloopgids. Want altijd wat gebeurt, dan is er altijd hulp dichtbij. Dus ja, 28 seconden meisje. Best rap. Ga hem sporten.